Voel de peer uit. Daar is ze. Hallo. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe reinerige vlog. We gaan op naar het Wetterpark. Want ja, daar zijn we eigenlijk bij de Huttenheuvel natuurlijk. Het grote zwembad met de wildwaterbaan. We nemen hem uit bij mij via te abonneren en te liken. Lekker weertjeszaken, hè? Hoe blinder, dat gaat lekker snel. Hilde zit lekker in paard. Hallo! Gelukkig, we zijn binnen. Droeg. Zo jongens, we zijn bij het zwembad. Buggies even parkeren, iedereen uitpakken, omklaaien en dan een dikke vette plons in het wetter. Nou, we zijn binnen geïnstalleerd. Ik ga de onderwetterkamer echt mee. Dus we zullen er even wat leuks van uitzien. Ik neem je mee. Dus hem onder water en nou omheen loeken. Ja, en nou zit de water in. Net op hem. Ja, topper. Zo gaat dat. Zakie. Zaken. Jippie. Hey. Nou, ik ga lekker even zwemmen. Ik door de camera in de klus. Aju, paraplu's.
lekker zo, jongens? Ja. En er is hier een beetje wurg, denk ik, hè? Nee. Ian. 2? Nee, 3, 4. Wij gaan dus even omklaaien. Dan gaan we direct even chillen en koes in het hoesje. En misschien vanmiddag nog wel even hier naar de waterschaal. Zullen we dat doen? Later. Oh ja, babytje. Ja. Zit er al? Ja. Was dat op het channel staan? Nee, ja, zie maar. Kunnen we dat lezen? Denk ik net. Dit is het. Oh, het is al haast droeg, zaken. Oh, lekker warm. Oh, zo lekker dat het niet alleen. Heel dus een beetje wurg, dacht ik. Zie je? Beetje. Pakken we de bijna bij. Oh, ja, ja. Hoppatee. Nou, we gaan alle even lekker koers, net al in de been, maar wie ook even. Heerlijk. Dat wist wel wurg van zo'n zwembad. En we zullen nou nog even bij de waterschaal zien en aannemen wat eten. Als je nou een plakje kreeg en we alles weer wat vol, Ilse, hè? Oeps, oepsie. Oepsie de poepsie. Ma'am? Oeh, circus. Nee, we gaan eerst eten. Zelf was doen. Oh, Shaki. Oh, wat een feest. Oh, je bent wel wat slapzank. Zaken erin, het zit aan in de bril. Oeh. Het is Best een geweest. Chibbe is geweest. Altijd feest met Chibbe. Oh, wat mooi hier dan. Ja, leven. Maar mij ga ik hoenen meer. Oh, nou, vind ik wel leuk. Sure, zaken wil zien met mijn haar. Sure. Komt dat mooi uit? Gaan we weten. Alsjeblieft van. Nee? Beetje spannend. Spannend, denk ik, hè? Gaat hij een beetje. horen? Ja. Ja. Ja, dus. Kijk, het zilverbril is altijd, daarom is het spannend. Wat hast u de zaken? Oh! Knalhertje. Oeh, op mijn voetjes. Dat nee. Kanker voor het lood. Hé, dit is weer kapot. Stampen. Oh. Knappen hebben we. Nee, heel veel spier. Hoppa, goed zo. Het is juist gewoon een vonkje. Met me kinderen? Het is juist mooi is heel goed. Zie je dan in- Dan doet hij een vonkje. Oh, ja. Zie maar goed. Let op. Oh! Ik voelde een peer uit. Cool. Atsenplaats. Visje. En als de aras al jongen, hierboven. Alsjes. Tja. Die vind ik mooi. Aras. Ik heb hier net gehoord, hè? Ja. Broer. Gaat met mij gewoon twee. Zullen we zien of we wat dichter bij de papegaaitjes komen kennen? Zus al? Oh, maar Sjen, zie je bezig? Daar bezig. Kijk niet, hallo. Koppie kraal. Kijk je dat? Ja, dat kan ze wel zeker. Zie je boven, kan ik nog zaken? Het lijkt wel als ben we in een remboetje hebben. Zo viel dat denk ik een beetje. Oh, nou, sje. Mooi roetje om. Je kost het Franke. Even bukken. Bukken, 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 bukken. Zullen we hem die wat tillen hier nou? Zo, dan ben we er weer. Een blokje om. Zo, hele vette. Tada. Schildpad. Oh, sje. Visjes. Schildpad. Het zijn tegen schildpadjes. Oh, Grappig. een mini. Zo, schildpad zit onder de lamp. Zie je waar? Lees het de koers. Onder de lamp. Visjes. Nee, maar dat is kosten. Wat? Visjesvoet. Zullen we naar de waterschaal? Ja? Kom. Go. Wat is dat? Dat is een joekelbeer. Past het Franke? Oh, hallo beer. Ja, past het? Correct? Dat is een grutter. Een joekelbeer. Smekkenkroep, ja. Nou, Deze pas op die in bed zaken, of net? het rukt. Zaken, zaken. Ja, een hele knuffelbeer. Dat doet hij ook even, denk ik. Oh nee, een kroep. Oh. Gaan we hier al in. Minigolf.
botsauto's. Game Town, is ik nog gamen. En trampolines. Hé, hey, familie! Een kaartje halen om het op te waarderen. Oh, oké. Een kaartje om op te waarderen en een speeltje denk ik wel, ja. Ja? Oh, het chip fixt het. En 2. Wee! Zullen we zaken heid op ziekje? Ik ben in de speelhal. Tje, neem maar heid op zaken. Zeker Sarah. Ja? En dan dat zak. En dan rollen. Oh, daar rol ik het eruit. Oh, maar hoe doe je met dat ding? Dat ken het dus. Denk ik, dit niet. Yes. Als je je telt zo opschaalt. Oh, ik pak het. En die komen dan weer op een kaart of zo? Ja. Oh, wat grappig. Het is bij me in werk. Ah ja. Wat doe je moment dan, hè? Ja. Oei, oei, oei. Al je visjes heet. Zus het wel? Al je vis. Ja? Ja, kom maar heen. Sta je op een motor? Woehoe. Woe. Is er een motor in? Zaak ik op een motor? Wow, plangas. Wow, wat een kap. Wow, dikke jumpzaken. Dit kiet er maar om bij, jongens. Dit kiet er maar om bij. Even trampoline springen. Gaan we natuurlijk net of zo. Maar ja, hier is het altijd weer roos, hè? Zaken, zaken, trek en wachten. Wat is dat? Vind je een beetje spannend? Ik ken het door Hennessy. Nou, dan doen we zaken. Saldo. Ja, ik denk dat ze dat minder eng vindt. Ja, die mij was goed, ja? Dat mij wel. Kom heen, dat is hem. Ja, dat is nog rutter met mij. Wil mij weg nog heen? Ja. Hallo. Hallo. Hallo, zaken. Hallo, zaken. En de jackpot al won? Wat is het? Wat is het? Ze snappen er weer niks van. Add it to the car. Optank. Ja, ja. De centen moet je wel op, jongens. De centen moet je wel op. Nou, kom maar. Ja, kunnen. Zet het op maar door. Hallo? Zo. Insert coin to continue. Ik ben bon. Ik ben bon. Tickets have been added to your card. Dus die staan op elkaar. Oh, Waar Pieter? Tap card to play again. ja, doe maar zaken. Oeh, daar komt het oranje skiefje. Oh, rit. You are hot.
Jackpot, hè? Oh, hier. Insert coin to continue. Wow. Wow, zaken. Wat nemen we? 80. Oh, dat is de grootste. Denk je die krijgt? 80 punten zaken. Gas, gas. Hoppa, draaiend rad. Lekker. Die mooi. Wie een goed spint, zaken? Echt, Mami. Ja. Ja hoor. Die mag jou wel zeggen. Oh. Maar dan was het dat light zijn. Ja, dan heb je helemaal niks. Oh nee, verdikken. Maar nog een keer? Ja. Hildo. Dat was nog. Oh, heel goed. Oh nee, dit is veel dan. Ik heb hij wel helpen, Matje. Jij bent de zwier. Ja. Oh, ja, drukken. Ja, goed zo, Hildo. Goed zo, Hildo. Wow. Kan doen. En hoeveel puntjes krijgt hij dan? Welke kleur? Oeh. Wat met? 24. Toppie. Zit. Hoppa. De Kimbet. Ja, goed zo zaken. Hoppa. Nog eentje hebben. Ja, kom op. Oordelen. Wat dat zacht. Oh. Die drieën nou. Ja. 80. Wow, bergen aan. Oh. Net gek. Messi. Oh. Ik telde net. Nee, ik net. Hey. Nou, joh, zo'n mooie goal. Ja, maar die trui zeg. Steken. Ja, knallen. Jouw schot. Nog een keer. Hoppa. Telde net. Game over. En wat gaat er dan? Kom hier de 4 punten of zo. Oh. Bergen aan, jongens. Nou, laatste keer, jongens. Zet hem op, heel nou. Drukken, slaan. In het wat? Oh, daar komt Daar komt er. No, no. Oh, green. 36. Nee, zo. Tolde, denk ik. Insert coin to Oh. continue. Nee, 36. Oh jeetje, best gedaan, heel nou. Super. Nou jongens, we gaan nog even naar de waterschouwrest. En op de trampoline. En dan gaan we nog even lekker eten. Kijk maar. Als Sunny. Wat krijgen we? Patatjes of vlees? Ja? Wie? Ja, dan wist je een beetje wie. Wat weer er gebeurt. Wie van? Ja, ik drink me een beetje omvallen. Hey, op waar weer dat van? Heid. Op heid. Best nog ik blijd, Jelke? Jelke zit nog even op een droog broekje. Die kreeg een glas ijsthee kruis. Nou, leuk hè? Kan gebeuren zo met hem. Hij dan het in op stepje. Ja? En dan geef je aan lekker eten. Lekker steakhouse hebben we toch gereserveerd. Ja. Hey jongens, we gaan weer een schitterende dag gewoon. Ik zou zeggen, voor staan leuke vlog. Abonneer je, zet blauw toenkom omheen. En via het net de chillen te downloaden voor op die tablet of telefoon. En night shit vlog. Hey joh!